pers. Welkom bij Access Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En er was vanochtend vroeg al heel belangrijk nieuws. Inval in de Comanchestraat. Leden van het arrestatieteam hebben vanochtend een huis binnengedrongen. Vanochtend in alle vroegte en daar hebben ze een man gearresteerd. De man wordt verdacht voor een schietpartij en volgens nog onbevestigde berichten zou het om een schietpartij met een winkelier gaan, een ondernemer. De man is in ieder geval aangehouden. Het gebeurde op de hoek van de Comanchestraat en de Montezumaweg. En in het huis is er nog onderzoek gedaan. Er zijn verschillende spullen meegenomen. Daarna hebben honden van de douane ook nog door het huis en de omgeving gezocht. Total Tools leeggehaald. Het is een nieuwe winkel op de Santa Rosaweg. Een nieuwe winkel waarbij ze heel veel verschillende soorten gereedschap verkopen. Maar onbekenden hebben vanochtend in alle vroegte een groot deel van het gereedschap meegenomen. Ze kwamen aanrijden in een Kia Rio of in een Kia, zwarte Kia. We weten niet wat voor type Kia. Maar ze kwamen aanrijden, haalden heel veel spullen weg. En op het moment dat de bewakers kwamen, waren de dieven al vertrokken. Curaçaose licenties, erg populair. Gisteren werd in het parlement gesproken over de online gaming. Dat gebeurde met Glenn Rellem van de stichting Unie Trustkantoren Curaçao. Hij gaf aan dat het logisch is dat de huidige minister van Financiën iets wil verbeteren aan de situatie met de licenties in online gaming. Omdat die heel populair zijn. Helemaal overal in de wereld. En volgens de organisatie is het goed dat er een reorganisatie komt. Ze zijn het niet op alle punten met de minister eens, maar ze zijn wel heel blij dat er daadwerkelijk iets verandert in de huidige situatie. Grens van 500.000 bereikt. Toeristen. Voor het eerst heeft Curaçao meer dan 500.000 toeristen mogen verwelkomen in een jaar tijd. Dat is een mooie prestatie en niet makkelijk na de lastige COVID-periode. Werd op luchthaven Hato door het Curaçaose toerismebureau even bij stilgestaan. Sommige toeristen werden in het zonnetje gezet, want het is niet niks wat er is gebeurd. 500.000 toeristen en dat is natuurlijk een samenwerking van heel veel partijen op partijland. En het is in ieder geval goed voor onze economie. Meer kansen voor kinderen. Onderwijs, ja, daar draait het natuurlijk heel vaak om. En niet alle kinderen krijgen dezelfde mogelijkheden. Dat wordt vanuit het onderwijsveld al gezegd. Dat is ook vanuit verschillende rapporten benadrukt. Gisteren werd er een nieuwe commissie opgericht. LAIC, dat staat voor Lenga y Conocimiento de Enseñanza. Het belang voor kennis en taal in het onderwijs. Hoe kunnen we dat verbeteren? LAIC wil dat probleem op tafel leggen en met heel veel betrokkenen bekijken hoe we het onderwijs kunnen verbeteren in de zin dat iedereen goede kansen krijgt op Curaçao. Waar blijft de kinderombudsman? Dat is een vraag die door Giselle McWilliam werd gesteld. De leider van de partij MAN zei dat al 3 jaar geleden een wetsvoorstel hiervoor is ingediend. En nog steeds is er geen ombudsman speciaal voor de kinderen. Heel veel partijen zijn het erover eens dat dat moet komen. Bij de ombudsman zijn ze er ook klaar voor om het te installeren. Maar het gebeurt maar niet en dat is ook een kwestie van gewoon een beslissing nemen en geld ervoor beschikbaar stellen. Volgens McWilliam moet het er nu eindelijk van komen en ze deed tijdens het parlement een oproep om daadwerkelijk zaak te maken van het installeren van een kinderombudsman door de regering. Opnieuw gelijkspel voor Curaçao. Het gaat over voetbal. Curaçao heeft gisteren gelijk gespeeld tegen El Salvador. Net als een paar dagen daarvoor. Beide keren ging het om een vriendschappelijke wedstrijd. Beide keren eindigde het 1-1. Beide keren scoorde Curaçao eerst. Voor Curaçaose voetbalteam is het nu even rust. In 2024 wordt er weer verder gedaan met de kwalificaties voor het CONCACAF toernooi. Maar voor 2023 zijn alle wedstrijden gespeeld. Even naar de reclame en dan zijn we terug met meer nieuws bij u. Censo ta 100% anónimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabu, no que sa direito de família em particular. Mas bien nanta interessa pa colectar informação de totalidade, pa criar vista correcto e exacto de Curaçao su hogar e habitante nan. Pa instância na Curaçao hanya bom data, cu qual nan por tomar decisão informada. Pa nos país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empleada e desempleada tem, den qua barrio, quanto cas mister de corriente, e
quanto ting panel solar? Ora acaba de colectar dados nang e suma nang ding cifra total, ta desasi di tur informação individual. Família Coopera sa Censo 23 tapahanya vista total e anônimo. PCI é família que ta coopera. Abo dambe? Panosa com nos ta. Een mooie prijs voor operazangeres Tanja Cross. Gisteren mocht ze de Johannes Vermeerprijs in ontvangst nemen. En daar komt €100.000 bij kijken dat ze wil gaan besteden aan het opzetten van een theater, aan het verder uitwerken van een schouwburg, aan het ontwikkelen van het talent hier op Curaçao. Dat zei Cross die dolblij was dat ze deze prijs gisteren in ontvangst mocht nemen. Het is de eerste keer dat er iemand vanuit het Caribisch gebied deze prestigieuze prijs heeft gekregen. Die werd uitgereikt door de staatssecretaris van Cultuur, mevrouw Oesloe. En Tanja Cross, zoals gezegd, was dolblij met de eer. En ze kreeg ook heel veel complimenten te horen over het werk dat zij doet. Namelijk het verder aandacht vragen voor zang, in dit geval opera. Ze heeft ook een opera in het Papiaments naar voren gebracht. Ze is heel actief en ze is een voorbeeld voor velen op Curaçao en in de rest van het Koninkrijk. Gefeliciteerd. Een ander onderwerp gaat over een nieuwe pop-up market. Daniela de Wind begon enkele jaren geleden met het idee van een lifestyle pop-up market. Om op die manier kleine ondernemers de mogelijkheid te bieden om in contact te komen met klanten, spullen te verkopen. En volgens de Wind is het, nu het al een aantal keren is georganiseerd, zo'n groot succes dat sommige mensen hun eigen winkel zijn begonnen. Dus de ondernemers die begonnen bij de pop-up markets, die zijn nu zelf daadwerkelijk nog serieuzer aan de slag. Dat is goed voor de economie, meer ondernemingen op Curaçao. En Danielle de Wind kijkt dan ook tevreden terug op wat er tot nu toe geweest is. En ze benadrukt wat het achterliggende idee is van de pop-up market. En we willen een platform aanbieden voor juist de kleine lokale ondernemers. En het grappige is dat de kleine lokale ondernemers die zijn ooit bij ons begonnen. En je ziet een groei in ze. Je ziet niet alleen op social media dat ze dan wat daarin groeien, maar ook sommigen hebben dan een winkeltje gestart in Curaolanda of in Rifford Village. Dus je ziet ook gewoon een groei in de vendors. En ook elke editie proberen we dan weer wat andere aanpak te doen om hun te promoten. Ja, want je ziet dat die mensen op die manier contact hebben met het publiek. Er zijn mensen die vinden het enthousiast en dan kunnen ze verder groeien op die manier. Ja. Ja, dat stimuleren we ook. En we stimuleren ook vooral het samenwerken, want we blijven toch een klein eiland. Maar we willen juist dat ze elkaar niet zien als, je bent een competitor, maar juist van, we kunnen misschien toch wel wat leuks samen maken. En samen zijn we sterker uiteindelijk. Dus zo willen we dat vooral teweeg brengen. Zouden meer mensen van kunnen leren hier op het eiland? Zou je denken, ja, ik denk het ook. Ook hebben de ondernemers op het hart gedrukt gekregen dat het belangrijk is dat er een interactie met het publiek is. Zeg tegen de vendors of de ondernemers van breng een experience met zich mee. Dus als je een activiteit of iets wil doen, je hebt hier het podium daarvoor. Ja. Dus daar houden we ook mee met de plaatsing van de mensen. Dus we hebben hier eigenlijk net waar ik sta, komt er een kerstkaart schilderen workshop. Dus, ja, dat kunnen kleine kinderen doen, maar ik vind schilderen ook hartstikke leuk. Dus weet je, dan kan je dat hier komen doen. En het is lekker eind november, dus je kan het alsnog naar Nederland sturen en het komt op tijd aan. Dus we proberen elke keer iets interactiefs mee te nemen voor de ondernemers. Dat ze niet alleen tijdens het event wat brengen voor de mensen, maar dan ook na het event nog een contact hebben met hun klanten. Mooi, fijn dat jullie het weer organiseren. Ja, dank je. Dit weekend is er weer een lifestyle pop-up market in landhuis Vredenberg. En Ariane Ribeiro die legt uit wat we kunnen verwachten. Ja, er zijn verschillende activiteiten en workshops. Voor de kids hebben we bouncer, face painting en petting zoo. We hebben ook arts and crafts. Ze kunnen ook gingerbread houses komen maken, dus een heleboel verschillende activiteiten voor de kids. Leuk. We hebben deze editie ook voor de mannen, voor de rumliefhebbers, rumtasting. De vaders die kunnen voor dus de ook, vaders, voor de vrienden. Hebben we ook een rumtasting en een mancave. Dus dan kunnen we ook voor hun iets aanbieden. Leuk. We hebben kerstkaartschilderen. We hebben een modeshow door Akisha Albert. Ja. Het zijn ongeveer 30 meiden van 4 jaar tot en met 19 jaar. En zij zullen een modeshow hier komen doen. Leuk. Er zullen ook 60 plus vendors zijn. Dus we hebben van accessories, dingen voor je huis, kerst,
spullen, een beetje van alles. De Lifestyle Pop-up is aanstaande zaterdag, 25 november. Tussen 10 uur 's ochtends en 4 uur 's middags. Bij Landhuis Vredenberg. Dat is op de Bremendiweg 200. En het is 5 gulden entree. Maar kids onder 12 jaar kunnen gratis naar binnen. We zijn ook bezig met een kleurplaatwedstrijd. Die kun je op ons Instagram vinden. En we hebben het ook een beetje uitgedeeld aan bepaalde scholen. De kinderen kunnen dat inkleuren en dan kunnen ze met 2 mensen gratis naar binnen. Leuk. Dus dat kun je op ons Instagram krijgen. We hebben ook een giveaway waar we mee bezig zijn. Die gaat live vandaag. Kunnen mensen resharen en ook verschillende prijzen winnen van vendors. Ariana Ribeiro. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn er morgen weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. In ieder geval zijn wij er. Fijne dag verder. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.